Denkt u dat het nog goed komt of blijft zoals het nu is? En wat moeten we dan wel gebeuren? Nou, op korte termijn is het heel moeilijk om daar weer een esprit de corps neer te zetten. Er zijn te veel emoties, te veel boze woorden en te veel boze gevoelens over en weer. Op ietsje langere termijn is het wel degelijk mogelijk dat de zaak overeind blijft, inclusief het college. En wat ik bepleit is een tussenfase van een latrelatie tussen de twee grote vleugels van Leefbaar. Een soort vader en moeder die tijdelijk eventjes in een andere kamer gaan slapen in het belang van de kinderen. En het voortbestaan van het gezin, de fractie. En ik denk dat dat zeer goed mogelijk is en het college in het geheel niet in het gevaar brengt. Want zeg maar, de vleugelsnijder heeft al een eigen wethouder, komt mooi uit. En al de gasten die achter Snijder staan hebben ook getekend voor het coalitieakkoord. Dus hun stemgedrag in de raad zal geen enkele wijziging hoeven te ondergaan. Het college is beveiligd. En in de tussentijd kunnen de twee vleugels, misschien wel drie vleugels, dat er toch een groep is die zegt, ja, maar ik wil niet kiezen tussen de ene vleugel en de andere. Goed, twee à drie vleugels. Dat die intussen tot bedaren komen en beter hun knopen leren tellen. En in een termijn van na een paar maanden tot, ze pak weg, binnen anderhalf jaar, kan de hele zaak weer onder misschien nieuw leiderschap en nieuwe interne verhoudingen goed, solide in elkaar geschoven worden. Nou, dan hebben we gewoon een tussenfase gehad. Daar komt ze veel voor. Maar dat is dus geen aparte partij, niet echt een afsplitsing? Nee. Bestaande loyaliteiten worden gehandhaafd richting college. En dat is eigenlijk de grote vraag, de relevante vraag voor elke burger en de maatschappelijke organisaties van Rotterdam. Er moet wel gewerkt worden in het college en effectief gewerkt worden. En niet met allerlei ruis daaromheen, want dat is een, daar zijn ze niet voor ingehuurd. Maar zullen de coalitiepartners hier wel mee akkoord gaan? Ik kan me voorstellen dat dit wat wankel klinkt. Dan misschien maar beter opnieuw beginnen, met een ander. Nou, ik denk dat D66 en VVD hier heel blij mee zullen zijn. Want het gedoe neemt sowieso af. De verplichtingen van de leden van Leefbaar jegens het college blijven intact. Nou, dus geen probleem. En het alternatief, dat is altijd de politieke vraag, wat is het alternatief? Dat is een totale heropening van de coalitieformatie, de collegeformering. Nou, en daar zit niemand op te wachten. Nee. Althans, niemand van de coalitiepartners. Nee. Wat ziet u nou als... Laten we even teruggaan naar die wethouderscoop. Van dat moment, u was van tevoren daarover geïnformeerd. U wist daarvan. Wat vond u daarvan toen u dit hoorde? Nou, ik hoorde het de avond ervoor dat dit heel waarschijnlijk zich zou... Dat dit zou gaan gebeuren. En ik vond het een absurd idee. Ik zeg, dat moet je niet doen. Twee punten had ik. Ten eerste weet de fractievoorzitter Joost Eertmans hiervan. Ja, die hebben vanmiddag geïnformeerd dat dit de bedoeling is van SP en PvdA... om Ronald Snijder op hun wapenschild te dragen en in het college te rijden. Ik zeg, en het tweede punt was, weet je wel heel zeker dat je dat zou willen, want dat gaat nooit goed komen. Je bent de gevangene van die twee oppositiepartijen en je eigen partij, daar heb je vijandschap. Dus dat is geen positie die je moet willen. En toch heeft het persoonlijk afgewogen. En toen er geen enkele weerstand kwam van Joost Eertmans, dacht hij, nou, ik heb gewoon groen licht. Ze vinden het wel mooi, laat het maar gebeuren. En Joost heeft het laten gebeuren. Dus wie valt nou eigenlijk wat te verwijten? Op dit punt is natuurlijk, heeft Joost Eertmans was, ere wie ere toekomt, een perfect campagneleider. Het is echt een agendabouwer. Maar het is geen politicus, want bij een politicus moeten onmiddellijk alle alarmbellen afgaan wanneer hij op een 's middags hoort dat de volgende dag zo'n coup zou kunnen gebeuren. Daar had hij onmiddellijk iedereen bij moeten betrekken, een fractiebesluit over moeten forceren. En dat had maar één ding kunnen zijn, nee, dit niet. Dus dat is Joost. En of hij een goede bestuurder is, moeten we afwachten. Want hij heeft natuurlijk een hele veilige portefeuille onder de patronage van veiligheid. Onder de patronage van de burgemeester.
Wat is nou de diepe liggende oorzaak van deze crisis? Waar is het nou mee begonnen? Oh, het rommelde al langer, want ik kreeg de eerste signalen ergens in de winter, bij de vaststelling van afgelopen winter, bij de vaststelling van de kandidatenlijst voor de verkiezingen, voor de stembus. En toen wilde het partijbestuur met de oude mastodonten, de pastoorfamilie, de versluisfamilie, Seurissenfamilie, annex de broer van Fortuyn, die zit er ook nog in. Die wilden graag hun stempel drukken op de nieuwe kandidatenlijst. Nou, de zittende fractie, bestaande uit voornamelijk nieuwelingen, vond dat niet de goede, juiste procedure. En er stond ook helemaal niet in de reglementen dat dit een bevoegdheid van het partijbestuur is. Dus dat gaf al conflict, daar kreeg je al spanningen. En toen is er toch een compromis, zeg maar, uitgerold dat een aantal van de protégés van het partijbestuur toch op de kandidatenlijst kwamen. Vervolgens waren een aantal oude getrouwen binnen de fractie zo succesvol bij het vergaren van voorkeurstemmen, dat die volgorde ook weer veranderd werd en de Dries Mossen omhoog vlogen. Het eindresultaat was daar al onvrede over en weer. En toen kregen we de collegevorming. Nou, daar waren ook al vleugels. Want er was ook een stroming binnen Leefbaar Rotterdam met voorkeur voor de grote coalitie met de Partij van de Arbeid. En dat stuitte op een ernstig veto vanuit het partijbestuur, et cetera. Dus nou heb je bij elke partij in elke collegevorming gedoe, hoor. Dat is mijn ervaring in allerlei gemeentes en ook op hoger niveau in het land. Maar het moet niet allemaal tegelijk bij elkaar komen, want dan heb je wel een hoge graad van spanning in je tent. Ja. Nou, en dat is nu naar buiten gekomen toen bij die wethouderswissel op de valreep. En nu in de nasleep daarvan de afrekeningen. Ja, en nogmaals, ik ken alle mensen, alle poppetjes, alle primadonna's als zeer betrokken leefbaren. Geen kwaad woord, maar dat geldt natuurlijk ook voor de Leo de Bruins en alle anderen op andere partijen. Ze zijn allemaal committed. Alleen harde koppen en dat botst nu. En mijn advies is, ga eens eventjes als man en vrouw die met elkaar liggen te donderjagen in een gezin, ga eens eventjes een latrelatie aan voor een kortere periode. En dat geeft rust in de tent. Hè? En ook de overige fractieleden, de kinderen van het gezin, die komen even weer tot rust. Je ziet weer nieuwe mogelijkheden. Ach, de wereld is allemaal niet zo zwart-wit. Je hebt ook gemeenschappelijke belangen, gemeenschappelijke agenda, gemeenschappelijk coalitieakkoord. Laten we daarop verder bouwen. Verkiezingen komen vanzelf weer naar ons toe. De burger wacht op ons, we hebben beloftes gedaan. Het zijn allemaal goede vehikels om de zaak weer tot rust en op constructieve beweging te krijgen. Ja. Wat vond u, want we hebben natuurlijk de wethouderscoop gehad en toen vertrok de fractievoorzitter afgelopen donderdag. En vervolgens kwam daar nog eens een uitgelekte mail bij waar hele kwalijke dingen in stonden. Wat vond u ervan dat dat ook nog eens gebeurde? Want dat wordt bewust gelekt, neem ik ten aan. Ja, nou, mijn wenkbrauwen fronsten niet bij die e-mail van Reinier de Jong aan zijn fractie, want die was binnen dat gesloten e-mailcircuit. Mijn wenkbrauwen fronsten zich wel toen dat ding uitlekte. Maar dan zeg ik, denk ik ook weer, ja, als je in dit soort omstandigheden een e-mail verstuurt naar minimaal 13 andere mensen, 14 bij elkaar. En waarschijnlijk nog ook mensen op het partij, op het bureau van de fractie. Dan zijn er al gauw, is de kans levensgroot. Als het aantal geadresseerden groter is dan één, dan weet je, dit gaat kansrijk lekken. Nou, bij 14 al sowieso. En er hoeft er maar eentje even een knop, een voorwaar te geven aan iemand anders, aan iemand van de pers, en de poppetjes gaan dansen. Maar ja, de lokale politici zijn vaak in mijn ervaring hele sympathieke amateurs, maar met de nadruk op amateurs, goedwillend, sympathiek, maar wat ze maken, ze veel spelfouten.